Nee, het wel, hè. Oké, maar maak uw verhaal af. U pakt die tas af en toen? Ik pak die tas af, toen vond ik die jongen, dit is dat. Toen vond die dame hier, hè. Ja. Ja, die brobbak. Ja. Ja, die begon te janken. Nee, ik kan niet maken. Die dag zei, ik kan alles maken, dat is mijn geld. Ja. Toen kwam er een of andere negroïde persoon. Die 30 jaar jonger is dan mij, minimaal. Ja, die had een kreupel kunnen slaan. En dan heb die man die mij een kop had gaf, niet eens een klap gegeven. Oké, okay, nee, dat staat duidelijk. Ja, en wat kijk, zei ze? Kijk ik mijn collega even aan? Hij, nee, ja, je mag je collega aankijken. Ja, ik ben benieuwd naar haar bevindingen. Luister, en wat die dame daar zegt, het is me geen droog. Nee, dat is me wel duidelijk, maar begin maar mee vooral. Nou ja, goed, even overleg eerst. Okay. Blijf je even staan? Overleg kun je ook hier doen. Dan zijn we dus aangesproken, één klap in de dood. Moet ik je even lijden verlossen? Maar ze wilde stoppen, maar zei ik van ja, ik wilde wel aangifte gaan doen. Maar gaat er wat worden? Hij is zat als een vos meer, hoor. Dat heeft een plaats gevonden, wil ik nu best wat aanhouding over gaan. Dus dat is het even, dus ja, één klap en je bent dood. Maar dat zeggen die anderen ook, dat dat gezegd is? Ik heb nu wat aangesproken, de aanbeleid gaat. Doe die andere even apart en dan weten we dat zeker. Als het één op één is, dan... Wordt het een hele zeg maar. We wachten nog even. Mijn collega's nog even vragen hoe of wat. Ik heb daar geen zin in, weet je wel, naar huis wil eten, weet je wel. Ik zit hier in. Ik begrijp het. Ik zit hier in een plek waar ik niet moet zitten. Dat begrijp ik. Maar ik heb u net verteld, u bent op dit moment verdachte. Luister, de kans bestaat dat u zo meteen mee naar bureau moet. En waarom dat dan? Omdat u verdacht bent van bedreiging dan wel mishandeling. Pardon? En ik heb op dit moment geen officieel identiteitsbewijs van u. Van die dame daar? Nee, van u. Van mij? Ja. En als ik dan wegloop, ga je dan op me schieten? Dat lijkt me een beetje overbodige vragen, denk je ook niet? Ja, ik nu ook. Maar ik zou sowieso blijven staan. Hé. Hey. Ja, ik ben duidelijk, toch? Nee, ik ben ook duidelijk, toch? Ja, maar je gaat niet weglopen. Maar ik ben ook duidelijk, toch? Ja, maar je gaat niet weglopen. Ben ik duidelijk of niet? Ja, volgens mij ben jij niet de baas op dit moment, of wel? Nou, zoals ik aan jou ziet, ben je nou met iets bezig, weet je wel? Ja, ik weet niet precies wat je wil, hoor. Kan je, zoals ik net al zei, kan je ook meteen in de bus zetten. Pardon? Collega. Ja. Wat wordt het? Het wordt, ik heb twee getuigen, dus dat houdt in dat u nu op dit moment bent aangehouden ter zake bedreiging. Bedreiging voor wat? Ja. En dan gaat het. En dan ga je niet mijn woord horen hoe en wat. Dus die dame die daar staat, ja, die halve Mongool. Ja. Het is zo dat u met ons meegaat naar het politiebureau en er wordt verder onderzoek gedaan. Ja? Daar heeft u recht op een advocaat en dan mag u daar uw verklaring afleggen over de zaak. Goed? Dat is steefjes. Oké. Okay. Gewoon wel even de handboeien omdoen. Ja, ik hoef geen handboeien om. We gaan hem aanhouden. Ik wil even je andere hand alsjeblieft. Nee. Jawel. Meneer? Hé vriend. Nee. Ik ben je vriend. Ja, maar de handboeien gaan op. Ik ben niet hoe je vriend en je kan je maat niet doen. Zien? Hechting of niet?